Goedemiddag, beste mensen. Welkom op de Friese Paardenkeuring. We gaan verder met het middagprogramma. We zijn vanmorgen op een locatie geweest. Nu zijn we de tweede locatie hier bij stal de Henswoude. We gaan vandaag ongeveer een 16-tal paarden keuren. We hebben 1 veulentje op programma. Er zijn ook 2 afmeldingen bij de veulens. De nummer 1 en 3 is afgemeld. Dan gaan we verder met opnames voor het stamboek. Dat zijn een 8-tal, ook een 4-tal graadverhogingen en dan een 3-tal hengsten voor het sterpredicaat. Ik wens jullie allemaal veel kijkplezier toe. Dankjewel. Good afternoon for the people abroad. We're here at the second part of the day. We are now at the stables of Henswoude. We are going to judge about 16 horses. There's 1 foal, 2 foals are absent, and that is number 1 and 3. There are 8 horses for entering the stud book, 4 horses for upgrading, and then 3 stallions for star. So we hope you enjoy the presentation.
Het hengstenveulen met nummer 2 in de baan. Veulen dat goed in het rastype staat, mooie luxe uitstraling heeft, mooie royale voorhand. In de bouw is hij modern gebouwd, mooi hoogbenig, mooi ook evenredig gebouwd, goede bovenlijn erin. Beenwerk is rechtgesteld, ook een goede hardheid. De stap kon hij vandaag misschien iets meer overtuigen, iets meer kracht en ook iets taktvaster. De draf presenteert hij zich wel heel goed, mooi opwaarts loopt hij, goede ruime passen. Goede lichtvoetig en goede balans erin. Dus gezien de totaliteit krijgt dit vandaag een eerste premie. Gefeliciteerd. Fall 2 receive the first premium.
Oké, de rubriek 5, de 4-jarige oude vullenboeken voor opname. Paard nummer 4 in de baan. Paard dat goed in het rastype staat, royale voorhand heeft, een goed gevormde hals, ook veel lengte erin, goed behang erop. Het hoofd is voldoende sprekend. En de bouw langgelijnde merrie, goede schouder erin, rug is voldoende sterk, kruis heeft een goede ligging, ook voldoende lengte. Beenwerk voldoende hardheid. De aslijn in de voorbeen is toch toch graag iets anders te zien, ook wat ongelijk in de hoeven. De stap. Ja, daar mist hij toch een beetje de gelijkheid in de passen. Hij heeft wel wat ruimte, maar hij is soms overactief en mist er wat de gelijkheid. In de draf waardeert hij zich wel op, heeft hij goede ruime passen, gaat hij opwaarts, voldoende kracht erin. Gezien zijn kwaliteit beenwerk en stap, vandaag niet genoeg voor opname, dus vandaag geen opname. Horse number 4 is not accepted in the stud book because the quality of the walk and the leg.
Paard nummer 8 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft. De hals is goed gevormd, staat er ook goed op. Het hoofd hadden we graag iets edeler gezien. In de bouw heeft paard een goede bovenlijn. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. Mist wat lengte in het voorbeen. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Hadden we graag iets meer hardheid gezien in de benen. De stap mist hij toch de ruimte. Is hij ook wat gehaast. In de draf heeft hij ook veel actie in de benen, maar missen we ook de ruime passen. En de balans. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 8 is accepted in the stud book.
Paard nummer 9 in de baan. Paard dat voldoende rastype heeft. Mooi klein hoofdje erop heeft. De hals heeft een goede lengte. Mist wat, hij is wat zwaar aan de hoofd-halsverbinding. Ook genoeg behang erop. In de bouw doet hij een beetje driedelig aan. Hij mist de aansluiting een beetje. En de ruggenfractieweek wat hoog in het kruis. Mocht ook in totaliteit wat meer lengte in het lijf hebben. Beenwerk kon iets meer hardheid vertonen. Verder wel voldoende correct gesteld. Ietsjes week gekoord. De stap heeft een goede ruimte. Maar hadden we graag iets meer kracht gezien. En de draf maakt hij ook wel ruime passen. Maar missen we toch een beetje het ruggebruik. Het achterbeen blijft een beetje achter de massa. Moet daar net iets meer balans tonen. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 9 is entered in the stud book without premium. Okay. Verstaan ze me? Ja. Oké. We hebben hier 3 paarden terug bij de groep 4 jaar ouder vullenboekmerries voor premiering. Op de 3e plaats paard nummer 5. Paard dat goed in het rastype staat, mooi edel hoofdje erop heeft. Ook een goed gevormde hals, wel ietsjes horizontaal, goede, mooi behang erop. In de bouw kon hij in de bovenlijn en de ruglijn iets sterker zijn. Hij is wel voldoende evenredig gebouwd, fractioneerwaarts. Beenwerk is voldoende rechtgesteld, ietsjes meer hardheid hadden we graag gezien. De stap blijft hij toch wel wat kort en afgepast. En de draf hadden we ook graag iets meer dragend achterbeen gezien, iets meer zien reizen. Dit paard heeft ook een ABFP gelopen met 6,5 voor stap en 7,5 voor draf. Vandaag krijgt dit paard, wordt hij opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Voor een hoge waardering moet de bouw
toch iets sterker aan het beenwerk ook iets beter scoren. Dan hebben we paard nummer 7. Paard dat voldoende rastype heeft. Hadden we graag iets rijker gezien in de voorhand. Mocht iets meer lengte hebben in de hals, ook iets meer kap. Het hoofd is voldoende sprekend, het is ietsjes lang. In de bouw heeft hij voldoende lengte, schouder is goed gelegen. De bovenlijn is voldoende sterk, is voldoende hoogbenig. Het beenwerk heeft hij voldoende kwaliteit, hij is wel vrij sabelbenig in het achterbeen. De stap heeft hij goede ruime passen, hadden we graag iets meer kracht gezien. De draf heeft hij ook voldoende ruimte, missen we toch een beetje het dragende achterbeen. En hadden we graag iets meer onder zien treden het achterbeen. Vandaag wordt het paard opgenomen in het stamboek met een derde premie. Aan paard nummer 6. Paard dat goed in het rastype staat. Mooie royale hals heeft. Een mooie verticale hals. Kon een fractie langer zijn misschien. Een mooi edel hoofdje erop. In de bouw is hij correct gebouwd. Goede bovenlijn erin. Totaliteit mocht hij misschien iets meer rek hebben in het lijf. Hij is ook in een goede conditie. Beenwerk is rechtgesteld. Ook een goede kwaliteit. Paard heeft een vlotte stap. Goede ruimte erin. Met goede tact. En een draf. Hij maakt ook ruime passen. Als je net wordt opgevangen, komt hij in een draf het achterbeen ook voldoende onder. Heeft hij goede houding, maar gaat hij goed opwaarts. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
Paard nummer 11. Paard dat goed in het rastype staat, mooi edel hoofdje erop heeft. Ook voldoende lange hals, voldoende verticaal gesteld, mooi behang erop, goede kleur. En de bouw is hij evenredig gebouwd, de schouder is goed gelegen. Hij is wel wat strak op ellende, kruis heeft een goede ligging. Beenwerk is voldoende recht gesteld. We hadden daar graag iets meer hardheid in gezien. De stap heeft voldoende ruimte, we missen daar toch een beetje de kracht en de souplesse. Een draf, voldoende ruimte. Dan missen we ook het dragende achterbeen. We moeten toch graag iets meer balans en iets meer souplesse zien. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Horse number 11 is accepted in the studbook. Oké, de 3-jarige Vulleboekmer is voor opname. Paard nummer 10 voor premiering. Paard dat voldoende in het rastype staat. Voldoende sprekend hoofd. De hals is verticaal gesteld, mocht iets meer lengte hebben. In de bouw heeft hij voldoende lengte in het lijf. Hij mocht wat mooier in de beleiding zijn. Schoudertje is iets stijl gelegen. De rug is voldoende sterk. Het kruis is wat hoog in het kruis. Iets hellend. Beenwerk heeft wel voldoende kwaliteit, dus ook rechtgesteld. Paard stapt heel makkelijk. Een ruime, vlotte stap. Goed ontspannen, ook een goede tak erin. In een draf heeft hij ook veel ruimte erin. Heeft hij veel kracht in het achterbeen. En is hij mooi lichtvoetig. Dit paard wordt vandaag opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Eigenaar, gefeliciteerd.
Rubriek 7, de stamboekmerries voor graadverhoging. Paard nummer 12 in de baan. Paard dat goed in trastype staat, mooi edel hoofdje erop heeft. Ook goed gevormde hals, wel ietsjes zware hals. De bouw is hij evenredig gebouwd, ook de bovenlijn is voldoende sterk. Hij is wel wat neerwaarts gebouwd. Beenwerk voldoende rechtgesteld, heeft ook een royale hoef, maar we missen toch wel wat hardheid in de benen. De stap hadden we graag iets meer ruimere passen gezien, ook iets meer activiteit en souplesse. En de draf blijft ook een beetje een hoog ritme. Zien we toch graag liever iets dragend achterbeen, iets meer zweefmoment en iets meer souplesse. Het paard is stamboek en blijft vandaag ook stamboek. Horse number 12 is Statbook and stays in the Statbook without premium.
Paard nummer 13. Paard dat goed in het rastype staat. Mooie lange hals erop heeft, ook goed gevormd. Veel behang, springend hofje. In de bouw heeft hij goede romprichting, is hij hoogbenig. Schouder is goed gelegen. De rug hadden we graag iets sterker gezien. Kruisligging is goed. Beenwerk toen rechtgesteld. Hij kon iets meer hardheid hebben. De stap, ja, dan blijft hij toch wel wat kort. Heeft hij soms wel wat moeite met de gelijkheid. Hadden we graag wat meer tact en meer kracht gezien. Ook in de raf heeft hij wat een hoog ritme. Missen we toch de lengte in de pas. En het ondertredend achterbeen. Mooi type paard, maar de beweging vandaag onvoldoende voor premiering. Horse nummer 13 is Studbook Without Premium.
Paard nummer 14. Dat is een grootramig paard. Een goede romprichting. Lange schouder erin. Rug is voldoende sterk. Ook een goede kruisligging. Een rastype mist een beetje de luxe snit. Mochten we wat verticalere hals hebben. Ook iets meer kap. Het hoofd is voldoende sprekend. Beenwerk is voldoende rechtgesteld. Is wel wat gehoekt in de achterbeen. Heeft een grote hoeven. Kon ook iets meer hardheid hebben. De stap. Voldoende ruimte en tak erin. Mocht daar iets meer activiteit in hebben. En draf maakt hij voldoende ruimte passen. Maar missen we toch het dragend achterbeen. En de balans. Gezien zijn rastype en de draf krijgt hij vandaag geen premiering. Horse number 14 is no premium.
paard nummer 15. Het is een modern gebouwd paard, goede romprichting, nog wel een lengte in het lichaam, hoogbenig. Een rastype heeft hij een goed gevormde hals. Mocht misschien iets meer lengte hebben. Het hoofd is ietsjes lang. Beenwerk is rechtgesteld, voldoende kwaliteit. Paard, als je een goede ontspanning van, dan stapt hij ruim met een goede takt. Mocht misschien iets actiever zijn in een draf. Ook wel ruime passen. Hadden we graag iets meer ondertredend achterbeen gezien. Dit paard heeft ook in de IBOP gelopen met stap 6,5, draf 7. Deze cijfers hebben we ook meegenomen. Dan wordt het paard vandaag sterverklaard met een tweede premie. Eigenaar gefeliciteerd.
De hengsten voor sterverklaring. Paard nummer 16 in de baan. Paard dat veel rasuitstraling heeft, royale voorhand heeft. Mooi gevormde hals, ook goede lengte erin, veel behang. In de bouw is hij modern gebouwd, opwaarts, hoogbenig. Ook een goede bovenlijn erin. Beenwerk is rechtgesteld, is wel sabelbenig en achterbeen. De stap is kort. De draf heeft hij goede ruimte, gaat hij opwaarts. Heeft ook voldoende ondertrainend achterbeen. Totaliteit, de stap is wel beperkt, maar we vinden andere onderdelen compenserend. Dus wordt dit paard vandaag sterverklaard. Horse number 16 is star today.
Paard nummer 17. Paard dat voldoende rastype heeft. Goed gevormde hals. Staat er ook verticaal op. Het hoofd is voldoende sprekend. De bouw is die modern gebouwd. Hoogbenig. Goede romprichting. Bovenlijn is voldoende sterk. Iets hellend kruis. Beenwerk is het voorbenen voldoende rechtgesteld. Kon iets correcter. Ook hadden we graag iets meer hardheid gezien in de achterbenen. De stap blijft hij toch een beetje kort en een beetje gehaast. In de draf maakt hij wel ruime passen, maar missen we toch een beetje het dragend achterbeen. Dus vandaag gezien de kwaliteit beweging en ook het beenwerk geen ster. Horse nummer 17, no star today.
Paard nummer 18. Paard dat vloeiende rastype heeft. Een goed gevormde hals, ook een goede lengte. Hij is wel zwaar, ook zwaar in de hoofd-halsverbinding. Hoofd is voldoende sprekend. In de bouw heeft hij wel lengte in het lichaam. We missen toch een beetje de sterkte in de middenhand. Beenwerk hadden we graag iets meer hardheid gezien. Kon ook iets correcter in de voorbeenstand. De stap heeft hij voldoende ruimte en tact. Mocht daar iets meer kracht tonen. In de draf maakt hij wel wat houding, voldoende ruim. Maar hadden we graag toch iets meer ondertredend achterbeen gezien. Hij drukt ook een beetje de rug weg. Totaliteit vandaag ook geen ster voor deze hengst. Horse number 18 is no start today. Oké, beste mensen, dit was het voor vandaag. Bedankt voor jullie aandacht. Hoop dat jullie je toch geamuseerd hebben met deze keuring. Wij in elk geval. Dus bedankt en tot de volgende keer.